de gelegenheid gebruiken om jullie bij te praten. Natuurlijk ook over de ontwikkelingen en wat we besproken hebben in de Rijksministerraad, maar ook nog over een aantal actuele onderwerpen. En ik zou willen beginnen met het feit dat ik aanstaande zondag weer vertrek voor een bezoek aan Aruba, Bonaire, Saba, Statia en Sint Maarten. Dat bezoek staat in het teken van het gouverneursoverleg op Aruba, het sluiten van het bestuursakkoord op Bonaire en onder meer de officiële opening van een sociaal woningbouwproject Under the Hill op Saba. Over dit bezoek is ook een persbericht met meer details uitgebracht. Het is heel jammer dat ik dit keer 5 eilanden kan bezoeken, maar helaas niet Curaçao. Het ziet er ook niet naar uit dat ik dat eind juni kan doen, want dat was eigenlijk de bedoeling vanwege het aantreden van het nieuwe kabinet. Hoewel het nog heel af te wachten is wanneer dat kabinet precies gaat aantreden. Maar uiteraard kom ik terug om als privépersoon de eilanden ook weer te bezoeken. En ik heb beloofd aan mijn echtgenoot dat ik hem dan ook zal meenemen. Op de agenda van de Rijksministerraad stond onder meer de erkenning van het papiaments in Europees Nederland. En zoals u wellicht nog weet, is in januari van dit jaar het papiaments op Bonaire officieel erkend. Officieel erkend onder het handvest deel 3 van de regionale talen of talen van minderheden van de Raad van Europa. En met het besluit van vandaag wordt het papiaments ook in Europees Nederland erkend, maar dan onder deel 2 van het handvest. En het verschil daartussen zit dat in deel 2 gaat het over de algemene erkenning en bescherming van de taal. Met deel 3, dus wat op Bonaire geldt, gaat het ook over het verder stimuleren en beschermen en het zorgen dat het geborgd wordt, die taal bijvoorbeeld in onderwijs, cultuur, media, bestuurlijk verkeer, rechtspraak, sociaal-economisch leven en de internationale samenwerking. Maar niet onbelangrijk dus ook dat in Europees Nederland hiermee het papiaments ook een beschermde taal is geworden.